Yo mensen, welkom bij deze nieuwe video. Dit is mijn vaders. Dit is mijn kamer bij mijn vader. Sorry voor het allemaal. Ja, het is heel anders dan jullie gewend zijn, hè? Met mooi bedje hier. En een tekenblok. Hieronder nog een logeerbed. Ik heb echt van alles. Achter de gordijnen mag niemand komen. Mooie schilderij. Ik heb echt alles. Alleen waar ik de hele middag mee bezig ben geweest. Wel trouwens, dat is troep. Waar ik de hele middag ben bezig mee geweest is dit systeem. Zeg maar, dit hoef je niet te zien. Allemaal niks. Maar dit lijkt op het wateroppervlak. En kijk, hier zie je de breuk van de Titanic van Diplo. En zeg maar, het idee is dat je gewoon zo... Wacht, ik zet hem even zo neer. Zo, kan ik ook uitzoomen? Nee. Nou, kijk, als ik hem zo neerzet... Oh, wacht, die valt niet. Nu valt hij bijna. Kijk, nu staat hij goed. En dan als ik hem... Als ik hem zo neerzet... Dan lijkt het alsof hij... Als mijn hand er niet was, dan lijkt het net alsof hij onder water zit zo. Nee, dat is niet zo. Dit is trouwens een kruispleetje. Maar hier onder water, nep dus, met twee vingertjes, zit het voorste deel dan. Sorry dat ik toch eens op laat zitten, ik kan dat even niet helpen. En als hij dan breekt, zo, hier. Kijk, dat ziet er heel echt uit. Want dan valt het achterste zo echt naar beneden. En dan gaat dit ook echt breken, zo, kijk. Zo, breek. Dan lijkt het net echt gebroken. En ja. Dan heb je natuurlijk hier de achterkant. Sorry. Zo. Kijk, dan zie je dit. En dit is dus die achterkant van Titanic dan. Dat ziet er dan heel gaar uit opeens. Vooral omdat hier niet zoveel licht is. Maar dat kan ik ook even niet regelen. Ik heb maar één telefoon. Maar kijk, als ik deze plaat dan even weghaal, dan ziet het er. Dan zie je het. Hier aan de achterkant heb ik allemaal gewoon nep gemaakt. En dit was het dan. De behind scenes van de Titanic.